De Ljouters binnen Waskogen, want na 10 minuten krijgt Den Bosch de eerste grote kans. Keeper Leonard Nienhuis had hier een geweldige reflex in hoes en voorkomt zo de 1-0 voor de thuisploeg. Maar in de eerste helft binnen de grootste mogelijkheden dochs voor Cambuur. Martijn Batto is dichtbij, maar zijn kopbal eindigt op een lotte. De binnen een heel soort kansen voor Cambuur, maar het wordt rond de 61ste minuut voor Cambuur op voorsprong komt. Jerzy Hoefdraad zet goed terug op het middenveld en brengt Xander Houtkoop 1 op 1 met de Boschkeeper Kees Heemskerk. Houtkoop blijft cool en scoot de 0-1 binnen. Een opstekker voor Cambuur dat een overwinning zo goed broeken kan. De lieket dan neert onderhoorn. Dochs komt Den Bosch op 1-1. Het eerste schot wordt nog blokt, maar daarna zit Arda Havar de liekmaker binnen voor de ploeg uit Brabant. We maken de kansen niet af en we krijgen ze te gemakkelijk tegen. Is het oude verhaal? Nou, daar lijkt het wel op, ja. Het begint heel vervelend te worden en Cambuur onwaardig. Ja, dit is eigenlijk weer een samenvatting eigenlijk van het geheel. Het hele seizoen eigenlijk. Ja, maar ik kan er echt niet om lachen. 10 minuten voor tiert wordt het dan nog slimmer voor Cambuur. Ben Santemans zit hier helemaal vrij en zet zijn ploeg op 2-1. De verdiereners rennen net mee en Nienhuis is kansloos. Correct voor de eind krijgt Cambuur dan de genadeklap. Den Bosch krijgt romte op de counter en hier kan Stefano Beltrame terugrennen. Zijn eerste poging is nog voor Nienhuis, maar in tweede instantie zit Beltrame wel raak. Het is de 3-1 voor Den Bosch en voor Cambuur het 5e verlies in 6 uitwedstrijden. Je blijft altijd vertrouwen inhouden dat het beter gaat. Maar Heb je dat vertrouwen nog? Ja, absoluut. Dus vertrouwen moet je houden. Je kan er zomaar niet de moed op geven, maar het is ook wel een stukje naar de jongens toe. Nou, van ja, goed, wat moeten we nog meer doen uiteindelijk om die bal erin te rossen.